tijd immers heel content naar buiten te kijken. Begon ik vanuit, want ja, ze dan aan de gevel hangs, dan moest ze wel een happy camper zien. Zou je te maken kunnen hebben ook met het uitzicht, dat is natuurlijk fenomenaal. Ja, in Vols ken dat, hè. Dus even... Ah, heerlijk. Heerlijk. Ouderwetse bel. Stevige bel. Joke. Joke en Kees. Dat is dan natuurlijk C. Goedendag. Goedemiddag. Is het al middag? Dat weet ik niet. Nee, maar... Ja? Ik heb Oké. een horloge niet op. Oh, ja. Oké. Meneer Bruins, Dat wel. bent u meneer Kees? Nog steeds. Mag ik u de hand schudden? Ja, zeker. Ik ben Bas van het programma Onderweg van L1. Oh, onderweg. Ja. Peter, onderweg. Ik hoef er niet mee. Ik hoor hier niet. Goed volk. Dat is het programma. Ja, die kan je toch van televisie. Bent u mevrouw Joke dan? Ja. Hallo. Hallo. Hoi, ik ben Bas. Bas. Nou, wij reden hier langs. U kent het programma, dus Ja. u weet dat wij spontaan rondrijden door de Dat provincie. jullie alles willen weten. Nou, nee, laat ik zo zeggen, wij willen alles weten wat u kwijt wilt. Zullen we dat afspreken? Ja, die blaadjes. U hoeft niets Nee. te zeggen wat u niet wilt. Nee. Maar hoor. wij reden hier de berg op Ja. en Ja. Mooi, hè? waarom? Ja, dit uitzicht is fenomenaal. Ja. Dat is toch een cadeautje? Ja, hebben wij ook voor en achter. Dat is alleen buitenland. Nou ja, daar is de ook grens, hè? ja, ik weet het, maar ook het buitenland kan heel mooi zijn. Oh, ja. Maar Ja, vertel maar. waarom denkt u dat we nu bij u aangebeld Dat hebben? weet ik niet. Wat zou de aanleiding Nou, kunnen zijn? misschien content. Juist. Maar wij zijn content. Ja. Wij zijn Brabanders van geboorte en daar is niks anders dan content, hè? Dat zijn contente Contente mensen, mensen. over het algemeen. Ja. Ja, maar u zegt zelf, wij zijn Brabanders. Ja. Maar Van waarom woont geboorte, u, hè? waarom Nou, woont u dan in Limburg? Kees die is in Nice jarenlang op de LTS leraar geweest. Daarna is hij terug naar Eindhoven gegaan, naar de universiteit. Lerarenopleiding. Ja. Maar we Oké. vonden het hier zo mooi, we zijn blijven wonen en de kinderen wilden niet weg. En wij ook niet. Omdat het zo mooi is hier. Mooi samengevat. Ja, En ik reed alle dagen naar Eindhoven. 20 jaar lang. Oh, Ja, maar hij zei als ik een goede auto krijg, dan blijf ik op en neer rijden. oh dus de school vond dat de universiteit, Ja, de de lerarenopleiding. leraaropleiding, Ja. die vond dat zo belangrijk Ja. dat u daar ging werken dat ze u gewoon een auto Ja. gaven. Nee, je moet wel zelf, maar ze hebben hem 3 keer gevraagd of hij wilde komen. En toen zegt hij, ja, dan moet ik wel ja zeggen. Ah, oké. Want anders vragen ze niet meer. En nou heeft u heel goed en helder samengevat waarom u content bent. Ja. Maar u bent kennelijk zo content dat u de moeite heeft genomen om een bord aan de gevel te hangen. Dat was net een mooi plekje vrij. Op de gevel. Ja, Hing er eerst wat anders? nee, er ging niks anders. Nee. Nee, alleen de vlaggenstok, maar die moest nog een beetje hoger. Oké. Uit welke windstreek in Brabant? Nou, Bij- bij Roosendaal. Oh, Roosendaal. Zundert. Ja, Zundert en Bloemencorso. Bloemencorso. Ja. En ik Hè? schijf van de Groene Baretten. Militairen, Oh, wacht, ja. die zitten daar vlakbij. hè. Ja, ja, Ja. ja. Die liepen bij ons over het erf. Oh. Ja. En dat was gepermitteerd? Dat die bij Oh ja, waarom niet? Kijk, zo lang. We zijn nog volgend jaar 60 jaar getrouwd, dus dat is al zo lang geleden allemaal. Hè? Oh. En we vinden het nog steeds de moeite waard. Ja. Nou, mijn ouders pas geleden ook. Ja. Ja. Ook 60 jaar getrouwd. Ja, ik kan het alleen maar beamen. Ja, leuk hè? Ja, Kees, maar dat Maar je komt komt me wel bekend voor. van televisie. Oh. programma Onderweg. Oh. Ja. Dus u kijkt wel naar de L1, ja, naar zeker. L1. Jawel, Ja. jawel. Op 30. Op 30. Ja. En dan verder 31, 32. Hé, wat ga je allemaal vullen? Ja, dat Komt toch niet alles op, hè? nou, zullen we het daar zo meteen even over hebben? Dat, nogmaals, u hoeft niets te zeggen wat u niet wil. Maar ik zie daar wel een mooi doek achter. Ja. Schilderij. Bent u dat? Ja. Nee. Nee? Dat is een collega Ja. van hem, chef Drummen. Ik weet Chef. niet of je het kent, Drummen. Vroeger was dat een
schilderen en alles. En dat is een zoon van hem en die heeft hij getekend. Oké. Het zit hier voor je eigenlijk. Jan is al lang dood, hè. Ja, ja. Maar die kinderen zijn nog wel, allemaal nog. Maar jij hebt ook nog een mooi kruisbeeld wat je hebt gemaakt samen met chef Drummen. Ja, een foto. Een foto? Ja. Oké. Waar hangt het? Nee, er zit een fotoboek. Oh, Oké. Hé, maar bent u gevallen? nee. Hij heeft zijn vorig jaar, Ja. nee dit jaar nog, begin januari zijn heup gebroken. Ai. En dan ben je bijna 84 en dan geneest het niet meer zo snel. Hè? Maar hij kan nog hou ik hem een beetje in toom, dat je niet te veel doet. Ja. Oh, u moet hem eerder afremmen. Ja, Ja. zeker. Oh, maar dat is mooi op je 84ste, dat je Ja, nog zeker. afgeremd moet Ja. worden. Ja, ja. Goh. Ja. Hé, hoe lang woont u precies hier? In Vaals wonen wij van 1968 in Vaals. Ja. Maar we praten nog in dialect, want dat kun je niet. We praten meer Dat Brabants lachen ze dan... zo uit. Nou ja. En hier woonden wij op de Viergrenseweg van 1974. Hé, We hebben maar eerst aan de Noord gewoond. oké. Maar Vaals is natuurlijk ook een smeltkroes van culturen, hè? Ja. Ja, zeker. Maakt dat Vaals niet alleen apart, maar ook leuk? Nou, ik vind het gewoon mooi. Ik vind Vaals mooi. Ik kan niet zeggen dat ik het leuk vind allemaal. Oh, Als je in de winkel bent en je bent meteen in Duits aangesproken, dat is nooit zo leuk. Maar ja, dat zijn we gewend, hè? nou ja, ik ben dat zelf ook gewend. Ik kom uit de regio Venlo. En als je Oh, daar ja. in de Ja. stad rondliep, dan werd je ook... Ja. Frans Polks heeft daar nog een heel leuk liedje over gemaakt. Ja. Kums in de stad was Suze, Pruise. Oh ja. Ja, maar dat was allemaal wel heel herkenbaar. Ja. Dus ik snap hoe het is om in uw schoenen te staan. En we zitten hier zo mooi, dus we zitten... het is alleen nou altijd bergop. Als je terugkomt uit Vaals is het altijd bergop. Hè? Ja, maar u heeft nog altijd een automobiel? Ja, deze hebben we nou een jaar ongeveer. Oké. Hij heeft Eindhoven altijd een goede auto gereden. Ja. Nee? En toen werd het wat minder, een beetje met geheugen, een beetje moeilijk. En dan krijg je zo'n auto. Oké. Ja, een brommobiel. De dochter heeft een autorijschool gehad en dan, Oh. ja, wel een tijdje. Nou geeft ze lessen aan vrachtwagenchauffeurs, Oh. theorielessen. En die zei, neem een brommobiel, heb je geen last meer met keuringen en dan wordt het afgekeurd en dan ben je €400 kwijt en dan zeggen ze, nee, je krijgt het niet. Oké. Hè? En dan kun je beter zoiets hebben. Rijdt u allebei nog? Nee, ik heb nooit gereden. Nee. Hij had altijd Maar de ze auto moet mee. meerijden. Ik had wel een rijbewijs, maar hij had de auto, dus ik mocht mee rijden. Ja. Oké. Ja, ik ging al dagen naar Eindhoven. Ja. Heeft u dat nooit gemist, dat u geen rijbewijs had? Nee, nee. Ik heb altijd veel gelopen. Ik liep altijd graag. Boodschappen doen ik al, hè? Even de berg af. Ja. En weer de berg En dan op. berg op en dan blijf je toch fit bij. Ja. Dus de helft van uw leven zo ongeveer in Vaalsen is het bergafwaarts gegaan. Ja. Kun je wel zeggen, ja. Ja, maar gelukkig ging het daarna ook altijd weer bergop, Ja. heel snel. Ja. Dan moet u wel een ongelooflijke conditie gehad hebben altijd. Ja, maar ik heb daarna ook 2 nieuwe heupen gekregen. Ook? Oké. Is dat allemaal goed verlopen? Oh ja, Ja? daar heb ik niks van gemerkt, hè. Nee, Hè? Nee. En bij u ging dat ook goed? Met de heup? Nee. ik niet. Nee. Bij jou ging het veel moeilijker. Maar ja, jij was veel ouder. Dus toen ik meestal 5 jaar geleden. Ah, op die manier. Hè? En dan herstel je sneller. Ja. Ja. Ja, En, ja. en een betere conditie, denk ik. Ik liep altijd en hij zit altijd in de auto. Dus dat is het verschil, hè? Ja, Hè? Met Ja. lopen. En, ja. Ik snap het. ja. Nou bent u dus bijna 60 jaar getrouwd. Ja, volgend jaar Is er al iets, heeft u al een feestje gepland? nog niet. Dat doen de kinderen meestal. Toen we 50 jaar getrouwd waren, hebben ze ook alles gepland. En, Wat hadden ze toen bekoksteld? wij zijn met 50 jaar zijn we naar Bernkastel geweest. Met kinderen en kleinkinderen. En dan daarna, op de dag zelf, hier allemaal in de omgeving, goede wandelingen, mooi diner erbij. Hè. En waarom naar Bernkastel? Omdat het daar mooi Oh, dat is? vonden wij, daar gingen we elk jaar naartoe. Toen zei ik, dan moeten de kinderen ook een keer zien. Ja, Nee? tochtjes en dikwijls. Ja, Ja. ja. En waarom was Bernkastel zo bijzonder voor u? De wijn, denk ik. Ik denk, Ah,
De wijngaarden, dat ik het zo zeggen. Oké, ja, want daar is natuurlijk ook elk jaar een wijnfeest, hè? In Ja, maar Bergen-Kassel. dan moet je niet komen, dat is veel te druk. Oh, dat is veel te druk. Ja, ja, Dus u maakt er dan tochtjes. ja. Maar Maar dat deed je wel een paar keer per jaar, hoor. Ja, zeker. Meneer Kees, u reed dan natuurlijk. Ja. Hè? Ja. En dan maakte u daar wandelingetjes en Ja. lekker Lekker glaasje wijn. eten en dan weer terug, hè. Ja, we zijn overnachten, zo wat dingetjes. Ja. Die omgeving De allemaal. hè. moezel en de dingen. Zo. Daar kwam ik heel veel tegenover bij professor Dreeuws. Dat Ik weet weet, je, zoals ik hier... Oh, je ziet het niet, nee. nee, dat is daar bij Aken, de universiteit. Dat is de en zo. universiteit. Ah, Daar. op die manier. Ja. Ja, pas op hè, dat u niet een treetje mist. Ik vond het gezellig. Ja, u maakt maar- nog altijd een enorm contente indruk. Dat zijn we ook, hè. Denk ik wel. We komen, hè, als je een beetje gezond denkt te zijn. Tel je zegeningen. Ja.